Hoi, ik ben Tom Lassing, Beursbox.nl. Ik ga het hebben over Oekraïne en dan met name de inval van Oekraïne in Rusland. Gisteren heb ik al laten weten dat Rusland nog niet echt hapt. Nou, deels wel. Er is wel vanuit Rusland veel vliegtuigen en helikopters. Die zijn er wel veel naartoe gestuurd. Dus daar is wel een verandering zichtbaar. En dat is niet zo gunstig voor de Russen gebleken. Want die vliegtuigen en helikopters komen aanvliegen. Niemand weet wie waar is. Want dat is het mooie van die Oekraïnse aanval. Ze houden dat stil. Die Russische piloten zien dus voertuigen en schieten. En in de helft van de gevallen is dat op Russische kolonnes of Russische troepen die daar rondrijden. En ook nog niet weten wie waar is. Dus die worden verrast door eigen vuur. En ja, dat is dus weer gunstig voor Oekraïne, omdat slechts de helft van die aanvallen van de piloten op hun gericht is. Nou is het zo dat gisteren video's bekend zijn geworden en openbaar zijn gemaakt van Oekraïners die bruggen opblazen. Nou, en daar is dat heel specifiek op een bepaalde plek. En ik wil het even laten zien. We gaan naar de Deep State Map. En we zijn hier bij de Deep State Map. Dan zitten we hier en dan zal ik het eventjes tekenen. Dit is de grens van Rusland en Oekraïne. Die loopt hier. Dus dat zie je. We zien tevens hier het grijze gebied tot waar Oekraïne al in Rusland is gekomen. En dan is heel belangrijk, en dan ga ik even met deze kleur. Hier loopt een rivier. De Seim-rivier, die zie je hier lopen. Ja, het is niet zo netjes voor mij gemaakt, maar hier zie je die lopen. En die rivier is belangrijk, want daar zijn die bruggen kapot gemaakt. En dat wil ik even laten zien op basis van foto's, hoeveel bruggen daar dan zijn. We zien hier die rivier en ik ga even hier naartoe en we gaan die rivier eens even volgen. En we zien hier vlak bij de grens zien we een brug. Dat is 1. Dan zien we hier ook iets van een brug, een mogelijkheid, en hier ook. En dan wordt het stil. Dan wordt het heel erg lang dat je geen brug ziet. Hier zie je een brug. En dan zien we die rivier omhoog gaan. Je ziet, het zijn niet zo heel veel bruggen die daar liggen. En er zijn er al 2 kapot gemaakt. Ja, en dan weet ik niet of ik nog goed ga. Jawel, dat gaan we. Ja, dus, we zijn nog steeds aan het rondgaan. Hier is een brug. Ik ga eventjes terug. Ja, ik ben nog steeds de goede kant op aan het gaan, maar die ging omhoog. Ja, dus hier zie je helemaal geen bruggen liggen. Het hele stuk niet. Nou is het hier wat onduidelijk, maar ja, ik weet niet of hier iets ligt. Het zou kunnen dat er hier iets ligt. Hier ligt er wel iets. Het is wat onduidelijk door wat bewolking. Dan hier weer niks. Hier is er iets. En zo zie je dat er eigenlijk maar bepaalde plekken... Ja, en hier is een hele belangrijke, maar die bestaat dus niet meer. Nou, en dan wordt die rivier kleiner, maar gaat wilder verlopen, waardoor er hier weinig verkeer mogelijk is. Dus het zal niet makkelijk zijn om daar die rivier ergens over te steken, omdat dit allemaal een beetje moerasachtig lijkt te zijn. En er is hier een brug, die bestaat waarschijnlijk ook niet meer. Dus je ziet, die bruggen die zijn vakkundig uitgeschakeld. En ik zal even teruggaan naar de originele. Even kijken waar we zijn. Dus dit hele deel, en ik zal het even weer tekenen. Dit hele deel is nu in feite afgesloten. De belangrijkste bruggen zijn er al uit. Hier zitten Oekraïners. Dit is Oekraïne. Dit is Oekraïne. Dus van 3 kanten is het Oekraïne. En 1 kant is het een rivier die ze bijna niet meer over kunnen steken. Er zitten naar verluidt zo'n 700 soldaten van Rusland hier.
En ja, dit is gewoon een verloren gebied voor Rusland. En het is de verwachting dat Oekraïne hier naartoe gaat. Want die Russen die krijgen niks meer aangevoerd. Als er nog bruggen zijn, dan zijn dat kleine bruggen. En daar zal niet te veel overheen kunnen. Plus je zit hier zo dicht bij Oekraïne dat dat voor hun alleen maar lastig is. Ik neem aan dat de bruggen die hier liggen, dat die blijven bestaan. Want die gaan eigenlijk naar Oekraïns gebied. En die belangrijke bruggen die hier dan nog lagen, die zijn uitgeschakeld. Dus die Russen die zijn hier ingesloten. En dan is het de vraag aan hun, geef je over, vecht je je dood of probeer je toch nog weg te komen. Nou, dat is aan die Russen. Maar ik verwacht dus dat dit allemaal ook Oekraïens gaat worden. Dat betekent dus dat die ruimte die nu veroverd is in feite, verdubbeld is. Hè? Dus we praten nu al over dit deel waarvan je kan zeggen van ja, eigenlijk weten we dat dat al veroverd is. Hier is het al nog niet zover dat daar Oekraïners zijn, maar dat is een kwestie van tijd. Nou, dan is verder de andere kant op, is het hier naar het zuiden zijn ze naartoe aan het gaan, maar daar hebben ze minder haast. Het is nog steeds de bedoeling om die Russen te lokken om daar te komen, om dit probleem op te lossen. En ja, dat is toch nog steeds niet genoeg aan het lukken. Dus ik vermoed dat als dit ook allemaal overgenomen is, dat dan een keuze gemaakt moet worden. Want het is nu al ongeveer zo wat Oekraïens is. Daar ga ik even vanuit, want dit is 3 dagen oud. Dan is dan even de vraag, gaat Oekraïne dit doen? Vinden ze dat interessant genoeg? Is dat iets om te doen? Ik denk dat dat wel kan, maar dat dat niet veel meerwaarde heeft voor wat ze willen bereiken. Dat is namelijk dat die Russen komen. Dus naar het noorden toe. Het enige voordeel is dat de grens wat korter wordt. Dat is het enige voordeel. Voor de rest is het niet zo. Het is naar mijn idee belangrijker om deze kant op te gaan en deze kant op te gaan. En daar dus de Russen het lastiger te maken. Hier, dit is echt een ongelooflijk belangrijk deel voor Rusland. Deze weg die hier loopt, dit is een ongelooflijke belangrijke weg. Als je dat gaat bedreigen, dan moet Rusland wel ingrijpen. Want anders wordt heel Oost-Oekraïne een probleem. Omdat de meeste aanvoer gebeurt via deze weg. Alle andere wegen zijn omwegen. En natuurlijk, ze kunnen via deze weg er ook wel komen. Natuurlijk, dat kan. Maar dat is een omweg en dat is voor hier heel erg onhandig, want er is dan hier, ja, eigenlijk kom je dan toch weer bij die bottleneck uit. Dus het is alleen maar lastig. Dus hier moeten ze wel ingrijpen. En dan verwacht ik dus dat Oekraïne het niet zozeer zal willen veroveren misschien, maar het wel willen bedreigen, zodat die Russen wel moeten komen. En uiteindelijk, ze willen die Russen daar hebben, maar ze willen daar niet een slag op leven en dood gaan hebben met die Russen. Dus in die zin, die Russen moeten er komen en dan gaan die Oekraïners weer voorzichtig terug. Dus dat is eigenlijk het grote doel. In het oosten van Oekraïne gaat het nog steeds slecht, omdat die Russen nog steeds niet genoeg happen. En dat moet dus nu gaan gebeuren. Wat is dan nog meer van belang? Ja, dat is dat er nog steeds de verwachting is, en dat weten ook de Russen, van ja, wat gaat er hier gebeuren in het zuiden? Dit deel, het is allemaal hartstikke leuk en aardig, maar die Russen die weten ook wel van ja, hier kan de oorlog verloren worden. En dat punt is er nog steeds. Op het moment dat Oekraïne hier doorbreekt, dan is het gebeurd met de Krim. En dan is eigenlijk het nut van de oorlog voorbij, want het gaat uiteindelijk om de Krim. Dus vandaar dat die Russen erg terughoudend zijn. Ze willen deze kant op omdat ze hier het grote overwicht hebben. En het voordeel van deze ruimte is dat het voor de aanvoer van Rusland, de logistiek voor Rusland, is dit de meest ideale plek die ze hebben. En vandaar dat ze hier zo sterk blijven en willen zijn. Hier niet, als we kijken naar het zuiden, bij Gerson, dat is de minst gunstige plek voor Rusland, want dan moet het helemaal vanuit hier daarheen komen. Dus het is echt een enorme aanvoerlijn om zaken van hier daar te krijgen. En eigenlijk niet van hier, maar vanaf hier daar te krijgen. Dus
Dat zijn enorme aanvoerlijnen. Deze lijn is bijna onmogelijk geworden. Die Gerson, die brug, de Kirchensbrug, die is amper te gebruiken. De veerpont, het laatste veerpont wat ze hadden, is gisteren geraakt door Oekraïne. Dus dit is onmogelijk. Ja, dan blijft alleen die landbrug over. En dan weet je ook wel dat het hier moet gaan gebeuren een keer. Maar dan moeten dus wel hier genoeg mensen weggehaald zijn, of naartoe gebracht zijn, moet ik zeggen, voor de Russen, dat ze daarheen gaan. En ook vanuit hier, ja, Oekraïne zal proberen om hier nu rust te houden, om die Russen in slaap te laten sukkelen, maar die Russen weten ook van ja, daar gaat het uiteindelijk een keer gebeuren. En ja, dan is dus het punt van ja, hoe gaat het gebeuren? En ik heb er wel een idee over, maar het punt is, zo'n rivier en zo'n zee zijn heel gevaarlijke dingen. Dan moet je Rusland nog veel verder verzwakt hebben. Dus die aanval hier bij Gerson, die kan nu niet. En die kan niet omdat Rusland te sterk is. Dus als Rusland het gevoel heeft van ja, dat zit er nou niet in, dan klopt dat. Ik kan me niet indenken dat Oekraïne dat nu al aandurft, omdat Rusland nog steeds te veel heeft. Je merkt in alle opzichten dat Rusland wel begint te merken dat het allemaal opraakt, maar dan nog zijn ze zo groot en sterk dat een Oekraïns leger met een rivier in de rug dat toch wel heel moeilijk gaat krijgen. Dus het slopen van Rusland, van het Russisch leger, moet nog verder gaan. En daar zijn ze dagelijks mee bezig. Iedere dag verliest Rusland zo'n 50 artilleriestukken. Iedere dag. En dat is dan niet eens meegerekend met wat ze aan stukken verliezen, omdat die gewoon op zijn, of omdat die ontploffen vanwege die slechte Noord-Koreaanse granaten. Dus we weten van zo'n 50 artilleriestukken per dag, maar mogelijk dat Rusland er meer verliest. Hoeveel hebben ze er dan? Nou, ze hadden er duizenden. En misschien wel tienduizenden. Dus het is in die zin niet iets wat even snel gebeurt. Iedere dag 50 maakt dat op een gegeven moment er wel een probleem ontstaat. Nou, en dat zien we ook met vliegtuigen, we zien het met tanks. Rusland verliest er steeds meer dan het kan aanvullen. Nou, deze week heeft Oekraïne minstens 2 straaljagers verloren, maar ook Rusland heeft meerdere vliegtuigen verloren. Een bommenwerper die is neergestort, gewoon puur omdat hij geen zin meer in had. Straaljagers, 2 straaljagers die zijn neergehaald. Dus die verliezen zijn er nog, alleen die zijn er dan ook aan de Oekraïnse kant. Als je kijkt naar die artillerie, ja, dan verliest Rusland er veel meer dan dat Oekraïne verliest. Alleen Oekraïne heeft natuurlijk gewoon in de basis al veel minder. Maar Oekraïne zet in op kwaliteit en in de meeste gevallen zijn ze heel voorzichtig. Er is een HIMARS systeem bij Sumy vernietigd deze week. De Russen kregen die wel te pakken. Ja, dat zijn dan verliezen die moet Oekraïne niet te veel lijden. Dat laat dat heel duidelijk zijn. Maar zoals het nu gaat, verloopt het nog steeds gunstig voor Oekraïne als je kijkt naar de lange termijn van hoe hou je het uit met wat heb je als het Westen maar blijft steunen. En dat is natuurlijk de vraag. Wat gaat die Amerikaanse verkiezing brengen? Wat gebeurt er? Gaat Harris het worden? Dan is het voor Oekraïne ongelooflijk positief. Wordt Trump het? Ja, dan is het voor Oekraïne enorm negatief. En dan zal Europa Oekraïne moeten helpen, want Amerika doet het dan niet meer. Ik kan me niet indenken dat Trump nog gaat winnen, maar dat heb ik ook al eens eerder gezegd. En vervolgens ging Biden helemaal onderuit en stond Trump ineens op winnen en leek het echt onmogelijk dat Trump nog kon verliezen zelfs. Ja, toen kwam Harris en op dit moment lijkt het erop dat weer Trump pertinent niet kan winnen. Maar er komt weer een debat en Harris is ten opzichte van Biden een slechtere debatter. Is slechter in debatteren. Dat wil niet zeggen dat ze slecht is, maar ze is slechter. Ze kan wel een presentatie geven, maar ja, de vraag is hoe gaat dat ten opzichte van een Donald Trump die heel goed weet hoe die zaken naar zich toe moet trekken, hoe die de aandacht moet trekken. Biden ging volledig onderuit omdat hij geestelijk te ver heen was. Maar Trump is dat ook. En dan is het de vraag of
Harris met haar ervaring in de rechtszaak, of die het voor elkaar kan krijgen om dat wat de zwakte is van Trump, om dat boven water te krijgen in een debat. Ik vrees dat dat heel moeilijk gaat zijn, omdat het debat zo geregeld is dat het eigenlijk geen debat is. Het is, jij mag je standpunt doen en nou mag jij en je mag elkaar niet onderbreken. Want als je dat wel toestaat, dan zit Trump er constant in. Dus ja, die regels die maken dat het bijna geen debat meer gaat worden. Maar hij komt er aan, dat debat. En ja, dan zullen we zien in hoeverre Harris klaar is om Trump te verslaan. Als dat dus een teleurstelling wordt, ja, dan kan de zaak weer heel anders komen te liggen. En alles is dan weer open. Daar wil ik het bij laten. Vond je de video interessant? Geef een duim. Heb je nog geen abonnement op dit kanaal? Abonneer je dan. Druk dan ook op belletje. Krijg je notificaties als ik een volgende video heb. Ga ook naar www.beursbox.nl en schrijf daarin op de gratis dagelijkse nieuwsbrief. Dank voor het kijken. Tot de volgende keer. Houdoe.